Ik ben Lara en vandaag ga ik met de lasersnijder mijn eigen boekenlegger maken. Ik zit hier vandaag weer in de maakplaats. En kijk, als ik met mijn eigen boeken wil weten waar ik ben gebleven in het verhaal, dan vouw ik stiekem wel eens zo'n ezelsoortje. Maar ja, dat is natuurlijk eigenlijk helemaal verkeerd. Beter kan je een boekenlegger gebruiken. Al helemaal voor de boeken van de Biep. En wat is er nou leuker dan je eigen gepersonaliseerde boekenlegger? Vandaag gaan we dus werken met de lasersnijder. En in andere filmpjes heb je misschien al wel eens gezien dat je ermee kunt snijden en mee kunt graveren. En vandaag gaan we allebei doen. En je kunt er bovendien voor kiezen om een eigen ontwerp te maken, zoals ik hier heb gedaan. Of je kunt bijvoorbeeld gewoon een geometrisch patroon downloaden en dat omzetten naar een snijbestand. En dan kun je er ook hele mooie dingen mee maken. Woensdag 1 juni is er een speciale open inloop waarin jij jouw eigen boekenlegger kunt maken in de maakplaats. Voor meer informatie en om je aan te melden, klik dan op de link hier in de omschrijving. We beginnen zoals altijd bij het ontwerp op de computer. Nou zijn er eigenlijk twee manieren waarop ik deze boekenleggers kan gaan maken. En de eerste is dat je dus helemaal zelf een ontwerp maakt. Nou ben ik fan van katten, dus ik wilde graag een kattenboekenlegger. Waarbij ik met dit ontwerp dus zelf de buitenvorm heb gemaakt. En ook zelf kan je bijvoorbeeld het gezichtje tekenen. Dat doe ik in mijn tekenprogramma weer in Inkscape. En dat is zo gedaan. Een andere manier, die is nog makkelijker eigenlijk. Bij deze heb ik eigenlijk gewoon een geometrisch patroon. Heb ik via internet gedownload. En dat heb ik omgezet tot een snijbestand. Zodat die mooi in het juiste formaat in de boekenlegger past. Gelijk de ander doen. Dit zijn ze dan. Vandaag hebben we met de lasersnijder zowel gegraveerd als gewoon uitgesneden. En we zijn aan de slag gegaan met een eigen ontwerp en met een patroon wat we van het internet hebben gehaald.
zijn de mogelijkheden eindeloos. Mocht jij nou ook je eigen boekenlegger willen maken, kom dan woensdag 1 juni naar de Maakplaats. En daar kan je met behulp van mij en van mijn collega's kan je eigen boekenlegger komen maken. Check de link in de omschrijving om je aan te melden en voor meer informatie. Tot dan!